De winter zit er bijna op, dus is het tijd voor enkele vrolijke games om de lente mee te beginnen. Deze week staan dan ook de allervrolijkste games centraal in deze, de 10. Op de 10e plaats is het gelijk lachen, gieren en brullen geblazen. De altijd grappige Rabbids van Ubisoft nemen deze positie namelijk in beslag. Origineel traden ze in op de Rayman Games, maar sinds enkele jaren genieten ze van hun volledig eigen avonturen. In Rabbids Go Home proberen de gekke konijnen de maan te bereiken en dat is goed voor een plaatsje in deze de 10. Wie kent ze niet? The Simpsons. Deze wereldberoemde serie heeft natuurlijk ook zijn eigen games. De Simpsons Game, die simpelweg zo heet, vinden we terug op de 9e plaats. De bekende Simpsons humor is prominent aanwezig in dit spel en daarom kon deze niet aan deze lijst ontbreken. Op de 8e positie staan twee oude bekenden. Banjo en Kazooie beleefden hun eerste avonturen op de Nintendo 64, maar keerden later in een compleet nieuwe game terug op de Xbox 360. Rare leverde met Banjo Kazooie Nuts and Balls een game vol met humor, unieke gameplay opties en een kleurrijke wereld waar je spontaan vrolijk van wordt. Als we het over vrolijkheid en humor hebben, dan kan natuurlijk één duo niet ontbreken. Ratchet & Clank, A Crack in Time vinden dan ook terug op de 7e plaats. De game begint dan niet al te vrolijk met de ontvoering van Clank, maar op het avontuur om zijn vriend terug te halen zorgen Ratchet en zijn maten echter voor menig glimlach op je gezicht. Op plaats 6 staat de besnoorde loodgieter die we twee keer zullen tegenkomen in deze de 10. Allereerst met zijn 2D-avontuur, New Super Mario Bros. Hierin zul je de oude, vertrouwde Mario gameplay terugvinden, maar dan met enkele nieuwe dingen toegevoegd. Centraal staat de multiplayer modus, waarin maximaal 4 spelers elkaar kunnen helpen, maar ook dwars zitten. Vooral dat laatste zorgt altijd voor heel wat uurtjes vrolijkheid. Een andere Nintendo-serie waar je spontaan vrolijk van wordt is Donkey Kong. Vorig jaar keerde de bekende aap terug in Donkey Kong Country Returns. Wederom gaat hij op pad om zijn bananen te vinden en onderweg komt hij tal van gekke tegenstanders en obstakels tegen. Een game die je aan het lachen zal krijgen, maar ook soms in woede laat uitbarsten, want er zitten enkele lastige stukken in verwerkt. Op de 4e positie staat wederom Mario, maar nu met zijn Super Mario Galaxy games. Door sommigen worden deze als de beste Mario games ooit gezien. Of dat daadwerkelijk zo is, laten we aan jullie over. Het staat in ieder geval vast dat Nintendo tal van kleurrijke werelden in de games heeft gestopt, waarmee je de donkere winter gelijk weer zal vergeten. De top 3 beginnen we met een vrolijke en kleurrijke Xbox 360 exclusive. Viva Piñata laat je een eigen tuintje bouwen vol piñata's. Vervolgens kun je toekijken hoe deze gekke wezentjes rondlopen, eten, vriendschappen sluiten, maar ook ruzie maken. Een game met een laag tempo, maar genoeg uitdaging voor de fanatieke gamer. Een game die pas net uit is, maar nu al op de 2e plaats staat, is Kirby's Epic Yarn. Deze game kent een unieke grafische stijl die zelfs het meest koude hart zal doen ontdooien. Kirby belandt in deze game in Lapjesland, waar alles uit lapjes en draden is opgebouwd, ook Kirby zelf. Aan jou de taak om tijdens enkele vrolijke uurtjes een weg terug te vinden naar het oude vertrouwde droomland, waar Kirby natuurlijk thuis hoort.
Deze de 10 sluiten we af met een spel dat menig PlayStation 3 gamer in huis heeft. Little Big Planet is namelijk een groot succes en afgelopen januari is het tweede deel dan ook verschenen. De avonturen van Sackboy zorgen voor heel wat hilarische situaties en vrolijkheid. En als je het allemaal niet vrolijk genoeg vindt, dan kun je je creatieve geest gebruiken om zelf levels te bouwen.